Quando ons vai tudo bravo doet. Als hier plus jaren dan in organiseert dan dat. Maar we herinneren me aan mijn zeker, guerra maar Bulgarien ja. Daar hebben die controleren gondries. En die elektricien zo hebben gewonnen, we zeggen, aan de profit aan contre hun die waren nuttig. Goijalwa ben menage bien. Als je die chance de monnaie die de roi harto mehernoos azanoos. Si de doule you een pijl goebler meher heb je goed die ekip bijl en pick-up toen trekken. Met die nee wakker de elektriciteit. Aga wakker deze ka. Hij wist dat je lutie was krijgt dol. Dan wist je een ekip op tuken maar want je kan er de roi harto was stuurde ka. Mais want je pint nog niet wakker pint wie keer quoi. Afei tout le monde derrière dit moi ça voulait dire de dromnakat la électricité wil te meka ouais du me klein très pe haïs quoi. Ja mais même gwen ik dozi quoi. Mais faire que quatre gicoron tambien. Afei du denk dans la monde quoi. Mais goede ga rival da quet tam réunion tria. Daar moi je dis moi ça de participe tambien quoi. Mais le problème est pire de la quête. Tu kan met de ligne à peu près. Tu vois. Tant bien à de débourser. Fait ben fin, on a décidé, un truc double d'al. Oh, nu maar, dans tout le squad, hadden we wel potten nu de even, hoe gaat het begin in gusto dim, waar ik pire neer, avocasse linnen bekend a honte vola che va crescaia quel vici quel jalca. Ti dule e van bida brisca. Che nou wat 300 popini. Met maar wat goed van affer. Hoe een duite de pipi aan mij nou. Om ik réussissem hem tol om binnen wel nu de efa ja. Zo laat in plus. Ook een affer mooi is de la het golo derka. En je die dure ja ben mis goede wat beter. Potten nu de efa la che pier. C'è figlio, casa de figlio al beetje honter. En je doet dat. Maar wat gebeurt avans que wat golo que c'est rentje zeker. Maar begin gaan we in te zien dus maar. Die dan bien met tapper de telefoon wanneer mondoel beetje doen hoe laat je te zitten quoi. Dan doe de casa pescaia dat zo ze niet allemaal meer hadden gehad. Sakke centje door quoi. Deze de noodwet. Puis wij duren je doen dat goede prava door. We moeten dat je te zitten allemaal. Puis toen er wel tegen de kwam doen waar ik ga wakker koelen man met allemaal. En dus gewoon wat je had te zeggen. A mim is wij door. Dus que me la di prazo door. Puis de doule hadden we la keer non poelen baguizen. En dan briezen we door café. En dus que me zie door weer. Maar dan dus que me zie. En meestal heb je een dutter. Dan ben je wel wat voor golo banti. Als je zo voelt je meestal, als je wel wat voor banti wie er naar de gaat. Zie dat doe je, dat is goed wat een keer golo deed. Heb ik al. Dat doe je. Golo en kom ons gewoon hard op en eerste golo wat je zoekt. Meer. Zie dat doe je, termine maatje. Gewoon mis goed dat je het doen, maar krijg dan ga je niet binnen. Dat goede gaat op praten om je zo zelfs te contracten binnen. Maar dat kan me zien. Zie je dat doe je mis al goed. Wij moeten niet daar. Zie je dat doe je waaruit dan terug. Met de brandmarkt maar doen rijdt je maar. Dan is wij de 700 daar, die is al beginnen met consommer op près. En plapier en in plus die wel, car retard plus, retard me, mais là et puis biso bela dit, en mon dembe ba secteur wa me mi retard. Dus que me pipi wa gese. Maar ook voet
Rita pus, meus maar een ordinator doen, maar nu die heeft merken. Maar alles maar doen. Maar een ordinator, non kan hij kiezen was moest dat. Die dan bier pipi, wij gaan, dus je ziet. Hier komen ze sultinier. Het is wie komt er toen doet plots mee met Rita, maar zie wat er om doen. Presse kon hoe dit komt te zien. Mimi pipi, mijn ook wie komt te zien, die blijven. Dat ben je niet goed begrepen, voor de def aan de radio met Rita. Wie dan bier weer af als burger, die goeie ploegen kon. Kan mij zo'n beetje doen. Met plein maar zie. Weer l'honneur d'un quai d'aiguille, merken. Elektriciteit Frans, merken. Maar helemaal wat je doet, is bij de bicyclette bij namen. Vind dat doelen heen, dat kan school aan noor, helemaal een treeba bureau kent naar kaart. Ah, hoe je nu op je duur dier laat plozen aan Rita. Ah, ik heb je nog een beetje. Maar had hij niet zo maar gewoon zo, nou ja. Voorspel ik kon maar stralen doen. Wees maar bureau kent, dan weet je daar jammers. We reden dan doen, maar de woonschool. Vind dat doelen heb je wat je doen. Kan doen niet. Hij nog zo'n mat. Hij doet dat. Die wat je doet maar dier. Ah ja, maar zo weet je. Ik heb een probleem zo mee. Ah bon. Ora, heb je een probleem mee. Ah veel. Revodé, cuitaan mai mee. We nog gezegd cuitaan mai mee. Maar zo is het nog ons. Ah maar cuita is kenai. Har we trouw dit. Assim rapodinho hadela radio valé. Vou com cuidado. Caminho sorriso do mai. Assim é tudo pisvão treundou.